Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Natuurlijk de mensen die ons dagelijks bekijken via de sociale media kanalen van Extra of via Tele Curaçao hier op Curaçao of via Bonaire, via NOS TV en sinds kort ook in Amsterdam, Salto TV. Iedereen van harte welkom en we hebben nu het belangrijkste nieuws in het Nederlands. Cruisepassagiers opgepakt met drugs. Dat is vanochtend gebeurd. Er kwam bij de binnenkomst van het cruiseschip Rhapsody of the Seas een melding binnen bij de Curaçaose politie met het verzoek om mensen te arresteren die op de boot zaten. Het gaat om 2 personen die zijn gearresteerd omdat ze in het bezit waren van een flinke hoeveelheid marihuana. Op het moment dat het schip uit Curaçao aankwam, was het net vertrokken uit de haven van Cartagena, Colombia. En het vermoeden bestaat dat daar de marihuana meegenomen is om te vervoeren naar een andere bestemming. Sylvania heeft akkoord met ambulancepersoneel. Dat heeft de minister van Financiën en Gezondheid, Natuur en Milieu, Javier Sylvania, gisteren gezegd tijdens een persconferentie. 's Ochtends had hij gesproken met het ambulancepersoneel en gevraagd of ze akkoord zijn met zijn besluit om de juridische positie van iedereen aan te passen, zodat alle medewerkers van het ambulancepersoneel daadwerkelijk ambtenaar kunnen worden. Tot nu toe hebben veel nog een contract of een niet vaste verbintenis. De minister wil dat iedereen rustig en tevreden is en gewoon zijn of haar werk kan doen. En de mensen van het ambulancepersoneel zijn blij met het werk van de minister. Aan het eind van deze uitzending hebben we meer aandacht voor deze zaak en hoort u ook de minister uitleggen waarom hij dit zo heeft aangepakt. Opnieuw verkoop van opgeslagen olie. Dat is een bericht dat vandaag op de voorpagina van de Extra staat. Op 26 maart zal er opnieuw een publieke verkoop plaatsvinden van ruwe olie en fuel oil. Dit keer zijn de producten opgeslagen in de tanks van de raffinaderij in Emma-stad. Het is echter nog niet duidelijk wie dit zal verkopen, maar het gaat om bijna 55.000 vaten olie. De publieke verkoop zal plaatsvinden in Club Oleander aan de weg naar Welgelegen. In het verleden, u weet het nog wel, waren er vaker problemen met betaling. Mensen die mee willen doen aan de veiling moeten vooraf aantonen dat ze voldoende geld hebben op een Curaçaose bankrekening. Oplichtingszaak uitgesteld. Vandaag in de Extra staat het bericht over een 41-jarige Surinaamse verpleegster. Die wordt verdacht van het aftroggelen van grote sommen geld van een bejaarde man. Het zou gaan om meer dan 100.000 euro, dus ruim 200.000 gulden. Ze heeft het vertrouwen van de man gewonnen toen ze hem verpleegde en daarbij toegang gekregen tot de bankrekeningen. Ze heeft zelf grote bedragen naar zichzelf overgemaakt. Ze heeft de man 50.000 gulden over laten maken en van dat geld heeft ze onder meer een terrein gekocht in Suriname. De zaak is nu uitgesteld omdat er nog nader onderzoek moet worden gedaan en ook nog informatie uit Nederland moet komen. Wanneer de zaak verder inhoudelijk behandeld zal worden, is nog niet bekend. Dan gaan we naar Sint Maarten, want daar is de formatieperiode verlengd. De vorming van een nieuwe regering voor Sint Maarten duurt langer dan gebruikelijk. Dat kunnen we concluderen uit het feit dat de gouverneur, de formateur, langer de tijd heeft gekregen om een regering te vormen. Opnieuw moet hij tot voor 29 maart daadwerkelijk verslag uitdoen. Dat was eerst 4 maart. En Luc Merselina, de beoogde nieuwe minister-president van Sint Maarten en ook de formateur, zegt dat er daadwerkelijk een regering kan worden gevormd met 4 partijen. Maar het duurt nog wat langer voordat dat daadwerkelijk helemaal op papier staat. Tegelijkertijd zijn er al screeningsprocessen begonnen van de verschillende ministers. Dus het ziet er naar uit dat Sint Maarten, laten we zeggen volgende maand, daadwerkelijk een nieuwe regering heeft. Advocaat vindt het moeilijk om spelers te overtuigen. De bondscoach van Curaçao, Dick Advocaat, gerenommeerd trainer, coach, motivator in het voetbal, die zei bij zijn presentatie eerder dit jaar dat hij gaat proberen om meer spelers met Curaçaose roots te overtuigen om voor het nationale elftal van Curaçao te spelen. Nou, gisteren aan tafel bij het tv-programma Veronica Offside zei hij dat hij contact heeft gehad met, let u op, Richard Bazoer, Joshua Brenet, Tahith Chong, Sontje Jansen, Justin Kluivert, Armando Obispo, Jurendi Sambo en Tommy Santiago. En de antwoorden houden niet over. Veel nee,
veel afhouden. Volgens advocaat is het, eigenlijk ligt het niet in de lijn der verwachting dat als een speler van 24, 25 jaar nu nog niet in het Nederlandse elftal zit, dat hij daadwerkelijk opgenomen zal worden. Maar veel spelers hebben toch nog de hoop voor Nederland te kunnen uitkomen en daarom houden ze Curaçao voorlopig even af. Kandidaten voor Reina CU 2024 gepresenteerd. Dat gebeurde gisteren. De commissie die verantwoordelijk is voor de organisatie van Reina CU presenteerde de verschillende kandidaten. De commissie staat onder leiding van Erickson Vicario. En de verschillende kandidaten werden gisteren gepresenteerd en zullen later verkozen worden. Het is belangrijk om te kijken naar het CU-festival, want het wordt steeds populairder op Curaçao. Steeds meer mensen zijn erbij betrokken. De optocht duurt langer. Cante do Maior heeft meer mensen die mee willen doen, meer kandidaten. Ook de Reina CU is weer erg populair, dus het belooft weer een mooi feest te worden later dit jaar. Daarvan houden we u natuurlijk op de hoogte. Even tijd voor een break en dadelijk meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nós temos pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. É único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos planta de bloque mais grande de Curaçao, Hess 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met Aruba, want de minister-president van Aruba, Evelien Wever-Kroes, heeft een bezoek gebracht aan Nederland. Zoals bekend discussiëren Aruba en Nederland, in dit geval mevrouw Wever-Kroes met staatssecretaris Alexandra van Huffelen, al lang over de rente op de coronaleningen. Die zijn hoog, zegt Aruba. En Nederland zegt dat dat komt omdat Aruba niet de Rijkswet Financieel Toezicht wil tekenen en daarom er meer risico wordt gelopen. En Wever-Kroes zegt dat dat niet zo is en door de hoge rente die nu betaald moet worden voor de coronaleningen houdt de regering minder geld over voor de bevolking. Daarover heeft ze al lang gesproken met staatssecretaris Van Huffelen, maar nu tijdens een bezoek aan Nederland heeft ze dat ook gedaan met de minister-president van Nederland, Mark Rutte. U ziet op de beelden dat dat een hartelijke ontmoeting was en Wever-Kroes laat weten in een videoboodschap van de regering dat er gesproken is over die hoge rente. Er is ook gesproken met de staatssecretaris van Financiën en de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Van Huffelen. En volgens Wever-Kroes is er bestaat er nog steeds alle hoop dat Nederland zal besluiten om de rente te verlagen. Precies wat Aruba wil. Daarbij helpt het ook, zegt Wever-Kroes, dat het financieel goed gaat met Aruba. Dat is laatst ook weer bevestigd door het College Financieel Toezicht, het CAFT.
Dan gaan we naar minister Silvania. Hij is minister van Financiën en hij is minister van Gezondheid, Natuur en Milieu. Zoals gezegd eerder in de uitzending had hij gisteren een gesprek met alle 71 werknemers van de FCAC. Dat is de vereniging de Fundación Cuido Ambulance Curaçao, het ambulancepersoneel. Deel daarvan, meer dan de helft, heeft geen vast contract, is geen ambtenaar. Dat is al 14 jaar een groot probleem, want mensen hebben daarmee geen zekerheid. Je kunt bijvoorbeeld ook geen lening aanvragen en je wordt beperkt, terwijl ze belangrijk werk doen. De minister heeft nu het besluit genomen dat ze allemaal ambtenaar kunnen worden. En omdat dat proces nu in gang is gezet, was er dus gisteren een gesprek met alle werknemers. En toen is gevraagd, is iedereen daarmee akkoord? Nou, in eerste instantie hoort u een uitleg van John de Lannoy van het kabinet van de minister van Silvania en daarna de minister zelf. Maar misschien mag ik beginnen. We hebben dus net de sessie gehad en aan het einde hebben we de werknemers gewoon gevraagd. Steun je dit? Denk je dat dit een oplossing biedt voor de problemen? Zo ja, sta op. Nou, er zijn beelden. Iedereen stond op. Iedereen heeft opgestaan. Dus dat geeft wel aan. Dat geeft aan dat we, laten we zeggen, de sponsor. En het is ook duidelijk. Ze zijn al 14 jaar leven ze met onzekerheden, weet je. En het is best een toffe job hoor. Ik bedoel, om s'avonds om roosters te werken en noem maar op, maar dan nog steeds met onzekerheden. Dus dat trekken we nu recht en dat zien ze ook en dat doen ze graag aan mee. Het personeel merkt wel een verschil tussen mijn manier van zaken doen en mijn voorgangers. Want ik maak er werk van en worden documenten voorbereid, zodat de Raad van Minister een beslissing kan nemen. Dat is het verschil. Van het verleden zijn allerlei rapporten geschreven en heel veel gesprekken gevoerd, maar niks is daarmee gebeurd. En ik denk dat is een ongewenste situatie. Zo moet de overheid niet omgaan met ambtenaren, met contractanten, maar gewoon met mensen eigenlijk. Dus mensen hebben recht op een goede rechtspositie. Ze hebben duidelijkheid en zekerheid nodig. Dat zijn vakbekwame mensen die we nodig hebben. Ze zijn ambulancepersoneel. Vroeg of laat hebben we allemaal moeten een ambulance bellen. Dus het gaat uiteindelijk om, hoe ga je om met het personeel? En dat moet op een humane manier plaatsvinden. Dus vandaar dat ik werk heb gemaakt dat wij zover zijn gekomen. Er zijn nog andere stappen dat we moeten ondernemen, maar ik heb het volste vertrouwen dat gaat allemaal lukken, omdat we hebben gewoon volledige steun van het personeel en ook van de vakbond CBV. Daarna vroegen we aan minister Silvania of het niet vreemd is dat zo'n proces 14 jaar duurt. Want het personeel heeft vaker aan de bel getrokken. En volgens Silvania is dat een situatie die je helaas vaker bij de overheid aantreft. Mensen durven geen beslissingen te nemen. Nu in dit geval van de ambulancepersoneel, maar bijvoorbeeld ook met de huisartsenpost die onlangs is opgericht en waar ook al jaren over gesproken werd, al dus Silvania. Dat is niet ongebruikelijk binnen de overheid. Dat heb ik ook meegemaakt toen ik minister van GMN was geworden. Is dat heel veel zaken zijn blijven liggen en geen beslissingen zijn genomen. En een mooi dat is ook de hap. Ik bedoel, mensen praten en praten, schrijven rapporten, zijn weggeroepen en zo. Maar niks gebeurt. Niemand durft beslissingen te nemen. En ik ben wel een minister die durft beslissingen te nemen. Maar die beslissing die ik neem, dan zorg ik wel voor dat er voldoende draagvlak is. Het gaat om het personeel. Zij moeten gewaardeerd voelen. Zij moeten weten dat de regering PISA, dat wij werken voor hen en dat wij steunen hen in hun strijd. En dan kijken we nog even over de grenzen. Internationaal kijken we naar Vietnam, want die stad, de hoofdstad van Vietnam, Hanoi, is opnieuw weer verkozen tot aanvoerder van de lijst van de meest vervuilde steden. U ziet op de beelden dat vandaag de Vietnamese hoofdstad Hanoi was gehuld in een dikke sluier van vervuiling. De hoge gebouwen in de stad konden bijna niet meer gezien worden vanwege die vervuiling. En in Hanoi wonen 9 miljoen inwoners.
Op de luchtbewakingswebsite IQ Air kwam Hanoi weer naar voren als de meest vervuilde stad van de wereld. En dat heeft allemaal schadelijke gevolgen voor de bewoners. Niet alleen is het lastig, mensen moeten ook met mondkapjes op straat lopen. Maar er zijn ook heel veel ziektes die de mensen hierdoor krijgen. Er wordt onder meer genoemd dat door de blootstelling aan luchtvervuiling er meer beroertes zijn, hartziekten en gevallen van longkanker. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Bekijkt u ons via Facebook, volg ons dan. Bekijkt u ons via Instagram, subscribe, abonneer u dan op Extra Journaal. En dan zijn wij er morgen weer met meer nieuws. Het allerbeste, tot ziens, dag.